Maar binnenkort kunnen we allemaal naar Spouwbeek. Want daar speelt Coldplay. En Queen, onder andere. En ook nog, er was nog iemand. Wie speelt er nog? Rolling Stones. Oh ja, en de Rolling Stones. Ja, en Dan denk je gewoon, die hoeven geen promotie meer, dat is gewoon uitverkocht. Spouwbeek is gewoon te klein daarvoor. Uiteraard. Maar het zijn allemaal tributenbands, hè? Ja, want wij hebben hier de organisatoren zitten onder andere. Hè? Jullie doen het met meerdere mensen natuurlijk van de Kwakkert, hè? Ja. Ja, want jullie hebben eind september iets te vieren. Wij hebben eind september wat te vieren. Wij zijn 6 keer 11 jaar CV de Kwakkert uit Spouwbeek. En dan houdt er weer een tentfeest. En dat staat op het terrein van de voetbalclub. En daar hebben we vrijdag 29 september en zaterdag 30 september, 1 oktober, zondag, hebben we weer een feestweekend. Dat klopt helemaal. Ja. En hoe hebben jullie dat verzonnen allemaal? Ja, verzonnen. We hebben eigenlijk een stukje gebaseerd op de ervaring. Maar dan kijk ze gewoon de geer van God, wat spreekt aan bij jeugd. Hè? Op de vrijdagavond Q-Music. Op de zaterdagavond, dan wil ze wat mensen die een beetje historie al hebben. Hè? Daarom hebben we de Rolling Stones. Dat is een beetje de tijd van mijn leeftijd. Maar dan hebben we ook Coldplay, is wat latere leeftijd. Maar de Rolling Stones ook, zeg maar. En dat zijn Nederlandse bands? Of komen die bands vandaan? Dat zijn coverbands. Nee, die komen uit Europa, uit Italië. En die hebben we dan ingehuurd via een bureau. En die stelt gewoon gaat samen. De kind kiezen uit verschillende groepen. En ja, dit leek ons wel een groep, een avond dat meerdere lui aanspreekt. Joh. Ja. Ja, lekker afwisselen ook voor alle leeftijden. Want op zondag zo in de kinderen. Zondag beginnen we met een kindermiddag om 1 uur tot 3 uur. Dan zijn er spellen. We hebben een spel, een logkussen. Er kind gerumeerd worden. Er kind van alles gemaakt worden. De dames van het damescomité hebben dat geregeld. En daarna dan hebben we in ieder geval ons oud-prinsen uitgenodigd. Dus alle prinsen die in 65 jaar geweest zijn. Want de jubileumprins die moet vanaf uitroepen op 18 november. En die hebben we uitgenodigd. En er zijn er nog 50 van het leven. Dus die komen hopelijk allemaal. Ook een aantal oud-leden en vrijwilligers hebben we uitgenodigd. Want zonder vrijwilligers kunnen we ook niks. En dat maakt van een gezellige middag van. Met een aantal artiesten op het later van de middag. En we hebben ook eens eigen slagers erin van de laatste jaren. En die willen we dan ook nog een keer presenteren. Maar ook de slagers van Boete Spouwbeek. Dus we maken daar de zondag echt een hele leuke, gezellige middag van. Ja. Nou. Ja, dus in 1 september een sfeervol feest wil ze bezoeken dan... Moeten we daarheen, hè? Naar Spouwbeek 3 Spouwbeek, dagen. Inderdaad. Ja. Sommigen die kunnen zo de straat overlopen, Michael. Dus dat is er zo. Dan hebben ze ook een overlast. Dus dan hebben ze daar al geen last van. Dus zo is er over te lopen en dan ben ze al in de tent. Ja. Ja, dat als Lino meer informatie nog willen, waar kunnen ze terecht? Ze kunnen terecht op Facebook. Kunnen ze terecht. Ze kunnen kijken op de folders wat we hebben opgehangen, zeg maar. Ze kunnen terecht op de eigen website van de Kwakkerte uit Spouwbeek. Maar we maken ook reclame, onder andere bij jeugd. Dus dat vinden we ook heel fijn dat we hier mogen komen. We hebben een programmaboekje gekomen, dat is in heel Spouwbeek ook uitgereikt. Dus overal eigenlijk kunnen ze het wat terugvinden. Waar kunnen ze kaarten bestellen voor de vrijdag en de zaterdag. Want de zondag is gratis, dus daar hoeven we niks voor te doen. En dus ja, altijd is wel ergens gaat van CV de Kwakkerte het programma te vinden. Nou, ik zou opspringen als ik in de tuin van de Kwakkerte te blijven. Ja. Dat doen we al dikker springen, ja. Kijk, goed zo. We zetten een linkje op Facebook en succes met de organisatie. Ja, dankjewel. En vooral veel plezier eind september. Dat zal wel lukken, denk ik. Dank je dat we mochten komen hier. Graag gedaan. Graag gedaan.